Dit jaar bestaat de bewaakte fietsenstalling van de Oude Haven in Tiel 10 jaar. Vanaf de start zorgen medewerkers van Werkzaak Rivierenland, voorheen Lander, voor het beheer van de stalling. Ter ere van het 10-jarig bestaan kunnen bewoners en bezoekers tot en met dinsdag 18 oktober hun fiets, scooter of bromfiets gratis stallen. Dat de stalling en rolstoeluitlener 10 jaar geleden zijn gekomen is te danken aan de zogeheten Tielse methode. Een burgerparticipatieproject. In deze methode reserveerde de gemeenteraad destijds 4 miljoen euro uit de verkoop van het GGR gasbedrijf. Om voorstellen van de bewoners tot verbetering van de leefomgeving te financieren. En het plan voor de bewaakte fietsenstalling viel daarbij de inwoners in zeer goede aarde. En kreeg destijds de meeste stemmen van de Tielse inwoners.